Faillissement dreigt voor mosselbedrijven. Het is dinsdag 10 maart. Dit is Zeeland Nu. Nog een slecht seizoen kan desastreus zijn. Derde patiënt besmet met corona. En eerst te droog, nu is het soppen voor boeren. Dag dames en heren. Het water staat de Zeeuwse mosselsector aan de lippen. De sector heeft een aantal slechte jaren achter de rug en de voortekenen voor dit jaar zijn ook niet goed. En als dit seizoen opnieuw tegenvalt, dan zouden er wel eens mosselbedrijven failliet kunnen gaan. Schuimalg op de Oosterschelde, de stormen van de afgelopen tijd en lage prijzen voor mosselen. Dat zijn een paar van de redenen dat het niet goed gaat met de mosselkwekers. Wij hebben als bedrijf gewoon 75% van onze voorraad voor de toekomst, maar ook voor de consumptiemossel die we hadden staan. Voor het afgelopen seizoen zijn we kwijtgeraakt. En dat scheelt veel omzet. De sector heeft al 3 slechte jaren achter de rug en een 4e dreigt. Nog een slecht jaar zou een harde klap betekenen voor de mosselkwekers. Want er zijn al bedrijven die op het punt staan om te vallen. En we hebben inderdaad ook signalen dat er een aantal bedrijven zijn die het inderdaad nu al financieel best lastig hebben. Zijn er aantallen voor te noemen? Nee, aantallen zou ik niet durven noemen, maar, het zijn er zeker wel meer dan 5 vermoed ik. Er zijn wel best wel wat kwekers die in behoorlijk zwaar weer zitten. En waar het hard nodig voor is dat er een omslag komt. En daarom is het ook zo dat na die 3 toch wat minder jaren eigenlijk we hopen op een seizoen waar de groei en dus ook de kwaliteit beter is dan het afgelopen jaar. Waardoor dan de prijzen ook weer wel wat gunstiger zullen zijn. Het roer moet om in de mosselsector. Er moet snel iets veranderen, want een aantal bedrijven balanceren financieel gezien op het randje. En weten niet of ze de komende jaren kunnen blijven bestaan. En daarom moet de sector snel op zoek naar oplossingen. Samenwerken onderling tussen kwekers kan natuurlijk een stukje efficiëntie nog opleveren en misschien dus een kostenbesparing. Aan de andere kant wat je nu ook ziet is wel meer samenwerking tussen groepen van individuele kwekers en de handelsbedrijven. Kijk, als je zegt van we gaan bedrijven samen laten mossel kweken, dan kun je wel een efficiëntieslag maken. Maar als die mosselen doodgaan, dan heb je er nog niks aan. Zeeuwse producten scoren op dit moment goed, omdat ze neer worden gezet als exclusief en van hoge kwaliteit. Maar ook dat is volgens TKT niet de toekomst voor de mosselen uit de Oosterschelde. Dat is misschien iets wat voor een niche-markt geldt, maar niet voor het grote hoeveelheid, het volume wat hier verhandeld wordt. Het nieuwe mosselseizoen wordt waarschijnlijk begin juli geopend. Zeeuwse huizen hoeven voorlopig niet van het gas af. Het is te duur en te ingewikkeld. Staat in de regionale energiestrategie. Dat plan van verschillende Zeeuwse overheden en bedrijven zet fors in op energiebesparingen in en rondom huis. Maar mensen op straat lijken daar nog niet echt mee bezig. Oké, heel eerlijk ben, niet echt. Ik vind het ook zo mooi luisteren. Op een moment moet je warmtepompen hebben en nou blijkt dat die warmtepompen weer veel te duur zijn. Ik vind er nog niet een mooie, echte, vaste, degelijke lijn in. Energiezuinig wonen, zonnepanelen, warmtepompen. Bent u ermee bezig? Nee. Ik ben ook een beetje voorzichtig, want de ontwikkelingen gaan zo snel dat ik denk als ik 2 jaar wacht, dan heb ik weer zoveel verdiend. Geruststellende woorden voor al deze mensen. Van de provincie hoeven Zeeuwen nog niet massaal van het gas af. Volgens het klimaatakkoord moeten in 2030 1,5 miljoen woningen gasvrij zijn. Het provinciebestuur is realistisch. Want hoe ga je dan bijvoorbeeld om met de prachtige oude binnensteden, waar gas denk ik echt nog heel erg belangrijk zal zijn. Daar waar gas nog nodig is, zal dat ook gewoon blijven kunnen. De provincie zet vol in op besparingen in en rondom het huis. Isolatie dus. En op energie uit zon, wind en water. De provincie wil panelen op daken, geen grote zonneparken op de grond. En er komt een onderzoek naar het openhouden van de kerncentrale na 2033. Maar wat we graag zouden zien is, en dat gaan we dus nu ook echt onderzoeken, hoe de kerncentrale die in Borselen staat een rol kan spelen in de periode tussen 2034, waarin die eigenlijk dicht moet, en 2050, waarin men denkt met thorium aan de slag te kunnen. Nou ja, daar zou de kerncentrale zoals die nu functioneert een rol in kunnen spelen. Een thoriumcentrale is een nieuw soort kerncentrale die tegen die tijd gebouwd zou kunnen worden. Binnenkort praten de statenleden over het plan. Ook op Walcheren is nu iemand besmet met het coronavirus. Een vrouw uit Sirooskerke. Zij is de 3e patiënt in Zeeland. De vrouw zit in thuisisolatie en maakt het naar omstandigheden goed. Ook zij is recent in Noord-Italië geweest.
Ook een vrouw uit Scharendijken en een medewerker van het ADRZ in Goes zijn besmet met het virus. Boeren hebben last van het natte weer van de laatste weken. Voor het poten van aardappelen en uien zijn de akkers te nat. Zware voertuigen kunnen door de nattigheid het land niet op. En ook de wintertarwe heeft te lijden onder de hevige regenval. Je ziet hier op het perceel dat het behoorlijk veel plassen op het land staan. En nou ja, goed, dat heeft toch een deel van de tarwe die hier staat verwoest. En dat zal toch betekenen dat we een gedeelte over zullen moeten zaaien. Het is nog te vroeg om te zeggen of het laten inzaaien en poten financiële gevolgen heeft. Als je zit met contractteelt waar je dus financiële verplichtingen bent aangegaan en dan ook een oogstdatum al vaststaat, ja, daar voor zulke soort gewassen kan het een probleem geven. Het moet 1 tot 2 weken droog zijn voordat de pootaardappelen van Ten Kate de grond in kunnen. Prijs is slechts een excuus, want er is altijd iemand die goedkoper als jou zijn of haar product of dienst aanbiedt. Je kunt niet jong genoeg zijn om de eerste verkooptechnieken te leren. Dat vond ook de docent bedrijfseconomie van het Pieter Zeeman in Zierikzee. Zij zetten daarom een autoverkoper voor de klas. Zijn les is onderdeel van het project Ondernemerschap voor 5 VWO. Iets wat je normaal gesproken tegenkomt in het beroepsonderwijs. Ja, omdat ik denk dat ze al vroeg daarmee bezig moeten zijn. Ze moeten natuurlijk op een gegeven moment ook een studiekeuze gaan maken. En hoe leuk is het dan als ze al bezig zijn geweest met iets uit het beroepsveld. En dat ze eigenlijk niet alleen maar op de middelbare school dingen uit het boek hebben geleerd. Dus doe je best en heb er gewoon heel veel lol in. Want het is echt een heel leuk vak. Echt een heel leuk vak. Ovet in Terneuzen, het overslagbedrijf, staat voor grote veranderingen. Het bedrijf dat goederen verplaatst van en naar schepen deed dat voornamelijk met kolen, maar daar is steeds minder vraag naar. En daarom wordt nu volop gekeken naar andere producten. Deze heuvels aan de rand van Terneuzen zijn voor veel mensen een bekend gezicht. Het is de droge bulk van het overslagbedrijf Ovet die hier opgeslagen ligt. Een groot deel van die droge bulk bestond in het verleden uit kolen. En die zijn uit de gratie geraakt als brandstof. Bij de verbranding van kolen wordt veel CO2 uitgestoten en komen vervuilende stoffen vrij. Daarom moest Ovet verder gaan kijken. Het is zo dat sinds de sluiting van EPZ in 2015 Ovet zo goed als geen kolen meer doet voor energiecentrales. En alle zwarte bergen die je op dit moment ziet liggen zijn eigenlijk niet echt steenkolen, maar specialties, carbon products die eigenlijk in de procesindustrie worden ingezet. Dankzij het verleggen van die focus was het bedrijf er op tijd bij om te voorkomen dat ze in de problemen zouden raken toen een groot deel van de handel wegviel. Wij hebben ons als strategie voorgenomen om tegen 2022 nog 20% van onze goederenstroom niet carbon of erts-related te hebben. En dus ja, dat is best een uitdaging en dat zal in de toekomst alleen maar meer worden. En ja, als wij relevant willen blijven in de toekomst, ja, dan moeten we daar ook in groeien. De tweede focus van het overslagbedrijf ligt dus op diversificatie. Het laden van deze stalen balken is daar een voorbeeld van. Het gaat over veel meer verschillende producten, bijvoorbeeld mineralen, meststoffen, agriproducten, alles wat breekbulk is. Maar bijvoorbeeld binnen enkele weken komt hier ook een schip met gips in overslag dat dan gebruikt wordt om gipsplaten van te maken. Het zijn onzekere tijden voor de overslagsector. De energietransitie en de handelsoorlog tussen Amerika en China zorgen voor onzekerheid. Maar Ovet kijkt positief naar de toekomst. Rooskleurig tegemoet. In die zin dat we vorig jaar eigenlijk ons beste jaar ooit gehad hebben in toch tijden van energietransitie. En dat wil zeggen dus dat we toch wel succesvol zijn in het aangaan van die uitdaging. En daar zullen we de komende jaren alleen maar meer moeten doen. Dus we zijn er erg optimistisch in. Van een wijkcentrum 1 grote huiskamer maken voor de hele buurt. Dat is de gedachte achter wijkcentrum De Burgerij in Vlissingen. Initiatiefnemer is Wim Mulmeester, oud-schooldirecteur in diezelfde wijk Pauwenburg. Van failliet wijkcentrum tot ontmoetingsplek voor jong en vooral oud. Elke donderdagochtend doen tientallen 65-plussers oefeningen in een zaaltje van De Burgerij. Het wijkcentrum in de Vlissingse wijk Pauwenburg. 5, 4, 3... De oefeningen worden geleid door studenten van het Scalda. Het is slechts één van de vele activiteiten die hier worden gehouden. Het wijkcentrum is een belangrijke ontmoetingsplek. Voor jong, maar vooral oud. We hebben een heel gemêleerde bevolking in Pauwenburg van 0 tot 100 jaar.
mensen met heel veel kennis en ook heel veel mensen met kunnen. Nou, die willen we met elkaar in verbinding brengen en het wijkcentrum is daar de ontmoetingsplaats voor. Ooit zat in de burgerij de eetzaal voor studenten van de zeevaartschool die destijds in de wijk woonden. Daarna werd het een wijkcentrum dat een paar jaar geleden stilviel toen de toenmalige uitbater failliet ging. Mulmeester bracht het centrum samen met andere vrijwilligers weer tot leven. Nu kunnen ouderen er bijvoorbeeld samen koken en eten. Dat doen we niet elke dag natuurlijk, maar 1 keer in de maand is er een burgertafel. Kunnen mensen 3 gangen menu krijgen voor, ik dacht uit mijn hoofd, €8,5. En er is 1 keer in de maand een lunch en dat is €6 en dan kunnen ze een gezellig hapje eten. En waar het met name om gaat is dan gezelligheid met elkaar, verbinding. In de burgerij is elke dag wel wat te doen. Koersballen, darten, gymnastiek, mensen die elkaar helpen met de computer, handwerken of bijvoorbeeld gewoon even gezellig kletsen. Buurtbewoners helpen ook zelf mee als vrijwilliger. Ik doe altijd de bingo. Dus dat is hartstikke leuk. De mensen kunnen leuke prijzen winnen. Hè? We hebben een hele leuke groep vrijwilligers die allemaal leuk met elkaar werken. Gewoon. Dus iedereen vult elkaar aan. En dat is het hele belangrijke van het hele spel. Om meer leven in de brouwerij te brengen heeft Mulmeester sinds een tijdje studenten van Scalda gevraagd om activiteiten op te zetten samen met de vrijwilligers. Deze ochtend bespreken ze de agenda voor de komende maanden. Nu aan het kijken hoe alles, hoe alles verloopt en wat we nog moeten regelen. Hoe vaak doen jullie dat overleg? Dit is de 2e keer. Gaat het een beetje met die mensen? Ja hoor, gaat goed. Ja, het gaat hartstikke goed. Waarom zijn die studenten hier? Omdat de studenten hier werken en leren. En zij zijn bezig met het organiseren van activiteiten voor de mensen hier in de wijk. Er zijn jongeren bezig met het organiseren van een debat tussen ouderen en jongeren. Het thema is dan vrijheid, omdat we natuurlijk de vrijheid vieren dit jaar. Er zijn leerlingen bezig met het organiseren van een beautymiddag rondom Pasen. Nou, zo zijn van alles en nog. Ja, er zijn heel veel activiteiten. Maar boven alles moet de burgerij een huiskamer worden voor met name de oudere bewoners in de wijk. Die zo lang mogelijk zelfstandig moeten blijven wonen en elkaar dus steeds meer nodig hebben. Nou, wij willen de verbinding leggen tussen burgers. Simpel gezegd. Dus mensen bij elkaar brengen. En hebben die behoefte aan dit centrum? Nou, wij denken wel aan de mensen die hier komen en mensen die op straat ook aanspreken. Die zeggen, het is fijn dat er een wijkcentrum is. We weten waar we terecht kunnen. De dag begon met regen, veel regen. En er stond een krachtige tot harde zuidwestenwind. En daardoor voelde je eigenlijk amper dat het qua temperatuur zacht was, 12 tot 14 graden. Ook morgen begint met regen, maar later op de dag wordt het droog en vrij zonnig. Hierna Jesk, jongeren op zoek naar de oorzaken en de oplossingen voor het klimaatprobleem. Ja, ik denk er wel veel over na, ja. Nou, opwarming van de aarde, dat de natuur kapot gaat en dat er veel diersoorten uitsterven. Ik denk dat er klimaatverandering is. Dat we dat nu aan het doen zijn met z'n allen. Ja. Dat is nu en daarna John Havinga met het uitgebreide weerbericht voor de provincie. Een hele fijne avond.